Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Cambuur had een aardige week achter de rug, zoals je ze kennen. Een mooie overwinning op NEC. Al je nieuwe spelers en zo is de selectie weer op een mooie manier compleet maken. De laatste die het binnenkwam, dat was Sam Hendricks. Die kennen we hier in Ljouwerverzels. Hij is weer blesseerd. Hij is nog altijd blesseerd, maar hij zit ondertussen al wel op het veld bij de Ljouters. In Sas zette Sam Hendricks van de week zijn eerste stappen weer op het trainingsveld van Cambuur en is er waarom in het giel-blauw. Het shirt waarin er vrienden seizoen 8 goals maken. En daar is de goal! Daar is de goal! Daar is de goal! Ja! Dan is het toch Sam Hendricks! Maar Cambuur is echt de club dat het in april hier compleet misgeert voor Hendricks. Dat is eindoefening voor Sam Hendricks bij Cambuur. Hij scoort zijn kruisbaan, een blessure dat in de regel tussen de 9 en 12 mannen revalidering vastjeert. Maar nu, 9 mannen later, is Hendricks dus waarom bij Cambuur. Eigenlijk na mijn operatie voelde het direct weer goed en stabiel en sterk. Dus dan krijg je automatisch wel weer wat sneller vertrouwen in je lichaam. Want ja, eigenlijk elk stapje die ik vooruit zette ging gewoon gelijk goed en voelde ook goed. Dus dan, ja, als je 1 keer iets doet en het gaat goed, dan heb je automatisch krijg je het vertrouwen wel weer terug. Alleen het vervelende is gewoon dat het duurt gewoon lang en je moet geduld hebben en dat is wel wat lastig. Ja. Ik zit in de laatste fase van mijn revalidatie, dus ik kan al best wel wat dingen met de groep doen. Dus dat gaat de goede kant op. Cambuur had met Robert Muren en met Delanola dan al 2 spitsen in een hoes. De vraag is dan, wat maakt de club met nog een aanvaller die echt nog eens een keer net fit is? Die jongen had hier een blessurebrand. Nou, we wisten hoe die situatie in België is. Ja, ik hier had ik, en dat wist ik uit Doetinchemse, dat het een fantastische jongen is. En dat hier ik hier. Ah, dat vind ik wel mooi dat we hier een helpen kennen. Maar dit is net alleen een helpen, hè? Ik denk dat Ruud ook helpen gaat. Hendricks traint deels gewoon met de selectie mee, maar dacht ik nog apart met de fysiotherapeut oefenings. De spits is hoopvol dat we dit seizoen weer juichen kan in het giel-blauw. Het is wel een reële kans dat ik vanaf maart, april wel weer wedstrijd genoeg ben om ook bij de selectie te zitten. Dus ik durf het niet te voorspellen, maar zoals het er nu naar uitziet is het wel gewoon een reële kans dat ik de laatste 6 tot 8 weken van de competitie wel beschikbaar zou kunnen zijn. Jamie Jacobs is blesseerd. Hij kan net spelen en dus moet er een vervanger komen. En dat is, toen je had deze keer logischerwijs Michael Breij. Hij voelt goed in de wedstrijd in NEC en hij staat nu in de basis. Henk de Jong daardoor. Michael is eigenlijk hetzelfde type als Jamie. Ik ben jongen met hulp op de diepgang. Hè? En Robin die pakt het steeds beter op. Was ik meer een voetbaltype. Er moest eigenlijk verschillende types op het veld. Hè? Dus vandaar dat hij daar speelt. Michael Breij dus in de basis. En daar is er Bliedmai, de middenvelder van Cambuur. Ja, zeker. Dus, ik heb al heel wat minuten gemaakt. Dat ik in de eerste instantie ook niet verwacht. Maar heel wat minuten gemaakt en redelijk tevreden. En nu mag ik het laten zien vanaf minuut 1. Had je dat verwacht na de blessure van Jamie Jacobs? In eerste instantie had ik daar helemaal niet over nagedacht. We hebben gewoon een goede selectie. Alleen met die invalbeurt heb ik wel laten zien wat ik kan. En toen kwam de trainer al redelijk vroeg naar me toe en die zei van ja, de kans is groot dat je gaat spelen. Dus wel lekker. En dan de wedstrijd Cambuurtje in MVV Maastricht. Het zou een stormheftig begin wezen van de Ljouters die de Limburgers ogenblikkelijk onder druk zetten. En dat docht Jemma weer blikken, want hier komt al de eerste kans. Hij is voor Antonia, maar hij maakt het hem net goed af. Binnen 2 minuten de eerste grote kans voor Cambuur. Het bleef 0-0. Maar het zou maar onhouden. Die storm van Cambuur op de goal van Nigel Bertrams, de keeper van MVV Maastricht. Hier weer een aanval die opzet wordt in de as van het veld. Bal die komt er voor de voeten van Michael Breij en die shit wol, maar die shit verloors. Dat die kans nummer 2. Terug gaat het, maar onvallen. Daar is Moulin in balbezit. Leidt hem heerlijk achter de verdediging. En waar is het Breij die de bal net lekker rekt. En dat betekent dat het binnen een paar minuten eigenlijk al 3-0 was. Een matten hier voor Cambuur. Maar die doelpunten die bleun in eerste instantie nog uit. De onvallen net, want die hield hij weer opzet. Sjog eens even. Hier is Antoni op de brommer. Balletje linksom, hij roksom, voorzetten en Muren. Mist. De Saffels, de kans die het mist. De 4e. En dan ben we nog met 10 minuten onderwijs. En dan hier Cambuur al met 3-4-0 vast in Kinnem. Dat gebeurt al hier net. En dus blijft het spannend. Maar is toch het wachten zelfs op de eerste goal. En die komt hier als Van Akker Breij onderuit schoffelt in de sectiemeter. Dan is het skiertje achter Jochem Kamphuis die
ja, heel resoluut die penalty om Cambuur jouwt. En dat je deze beelden ziet, dan denk ik dat dat echt wel terugte is. En dus gaat de bal op de stip. En maar Robert Muren oorlezen van zijn 20ste doelpunt in deze competitie. De spits die valt net van een halve meter. En zo pakt Cambuur de meer als verzinnen 1-0 vastsprong. Ja, die penalties zijn gewoon echt loeizuiver van Muren. En hij zet Cambuur op een 1-0 vastsprong. Het publiek begint mee te libben. Uiteraard begint dat weer mee te libben. Want Cambuur houdt on, zet on en pakt on. Hier is een enorme flater in de verdediging terug. Sherman Martina die luidt de bal eigenlijk pankleer voor de verkeerde man. Dat is Muren. Nummer 21 luidt erin. En zij is het binnen een jongetje minuten 2-0 voor Cambuur. En is er eigenlijk helemaal niks aan de hand in het Cambuurstadion. Jongens, zij leidt hem wel pankleer, die Martina. En dan werd er ook net even oplet terug Van Akker. En dat betekent dat Muren scoren kan. En zo houden de Jouters de druk op NVV. Hier bij Geliekse skint Muren weer in de 16 meter. Maar die Scott gaat heeg oer. Het ben kansen achter elkaar voor Cambuur. Maar het bleef maar 2-0. En dat is dan toch een stand. Weet je nog een beetje zwaar genomen als je kennen. Hier, let op, Muren. Prachtig schot. Hans ziet er nog in om van Bertrams. En dan gaat die bal op de latten. Het hier een loopzuivere hattrick was voor de spits van Cambuur. Die het hier geweldig uithelt. Maar de rest wordt hellen maar een 2-0 vastsprong voor Cambuur. En dan komen we hier bij die enorme blooper van Schouten in de 64e minuut. Van den Hurk die zei dankjewel. Sjoch dat Schrooien vrij staat. Het intikkerke is van de linkeronvaller van MVV. En zo wordt het. Hoe is het mogelijk? Toch weer een wedstrijd. Het is een echte blooper hier van ongeveer Erik Schouten. En dan is het Anthony van den Hurk. Hij gaat naar Helsingborg in Zweden aan het einde van het seizoen dit weer te profiteren. En zo krijgt Schrooien de kans. En dan gebeurt er iets in de dynamiek van de wedstrijd. Het is MVV dat gevaarlijk blauwe kind zo nou en dan zelfs net al te fanatiek, maar gecontroleerd. Cambuur krijgt echt kansen. Hier is het Orad Mangoen, maar is Scott wordt heel voetblokt. En dan kan er uitverdedigen worden. Maar ja, de bal gaat er net in. En die zo belangrijke goal bleef maar uit voor Cambuur. En dus bleef de spanning oer deze wedstrijd hingen. 2-1 nog altijd. Hier het tamelijk onorthodoxe voortwerking. En dat brengt dan uiteindelijk Anthony van den Hurk in prachtige positie. Zien Scott weer geweldig keert door Sonny Stevens. Hier is het de keeper van Cambuur die de Jouters weer in de race houdt. Het bleef 2-1. Maar het weer billen knijpen op de tribune. Het weer in de tweede helft van wedstrijd werd je op het puntje van de stoel zitten. Ja, en dan zien we daar McEachern. Die is echt nog invallen. Leidt hem naar Antonio op de rechterkant. Kan hij pakt worden? Ja, kan nog sketten worden. Wordt er afblokt. En zo winnen er wel de nederige hectische situaties voor de goal van MVV. Maar scoren Homar. En dus bleef er boppen deze wedstrijd. Hield dit maar hingen. Als er nog één keer scoort wordt terug MVV. Dan is het 2-2. En dan liet Cambuur hele belangrijke punten lezen. Dat voorkomt Sonny Stevens hier weer. Bij de voorzet van de rechterkant. Die weet hij te pakken. Dit is Rogier Reinders. Want hij weer de coach van de Maastrichtenaren. Omdat Fouad Oesta, dat is de hardspeler van Cambuur, na je rode kaart, na de wedstrijd in Jong PSV scoort 4. Hier is nog een mogelijkheid voor de invaller Balikwisha. Maar hij kan echt net Sonny Stevens passeren. En dus houdt Cambuur het op 2-1. Je kan Henk de Jongste staan gewoon een A en een konsieren. Maar hij bloot Sjen, goed zien ploeg, toch de kopper nog redelijk bijhoudt. En het bleef 2-1. We zitten in de slotfase van de wedstrijd. 4 minuten extra tijd kwamen erbij. Dat moest Cambuur echt nog even terug. En dan dit schot nog, dat gaat heel heeg oer. Het schot van Hoedemakers. Maar uiteindelijk werd Cambuur de 2-1 oerwinning oer de streep te loeken. 2-1, daar werd 18 en een heel normale uitslag werd van zo. Dit is wat we vaker zo. Wij laten vast volle kansen lezen. En bij de rust maakt het gewoon voor jou 4-0 steen klaar. En dat het dat net is, is dat iets wat die ploeg verwijst? Want het zijn wel hele mooie kansen die je lezen liet. Het is wel onderdeel van het spel, hè? Ja, hij is onderdeel van het spel, maar er is net één die dat mee opzet. Misschien is de Rick wel wie wij binnen op dit moment. En we maken ze elke keer krijgen nog. Ik ken daar helemaal raar hoe de waren of wat dan ik, maar we de jongens net beter van. We zijn alleen maar onzeker ervan. De score is een van de meesten van de competitie. Nou, daarnaast laten we dan hele prut lezen. Hè? Dus daar ben ik eigenlijk wel heel blij omdat we die kans krijgen. Als je in de tweede helft is gewoon niks aan de hand. Zij zetten wat hoger druk, dan mag het even terug komen. En op een gegeven moment krijg je de kans. Alleen de manier waarop wij de goal bij houden, ja, dat gaat ik door het hele stadion. Dat is logisch, want dat is eigenlijk, ja, het is een gewoon heel praten. Een blooper van Erik. Blooper van Erik, clear. En ja. En dan kan ik gewoon nog zo praten, want Erik zei dat ik je mezelf. Dus die zei ik ga trainen, sorry. Maar zo dat ben goals die werk je terug. Dan wist onzeker. En dat is echt ik plaats. En we konden net wisselen, want ja, we hier met jongens wisten, maar die komen er trots te zitten. Eerste wedstrijd helemaal.
Nou, en dan krijg je altijd een tikje. Hè. Als het even wat moeizamer gaat, dan krijg je even tikjes. Dus we moesten even wachten. En nou ja, de players dan moest gewoon hopen dat die wedstrijd winst. En dan hebben we gewoon die in, hè, terwijl het die wedstrijd dik winnen moest. Michael Breij, hoe hou je een wedstrijd spannend, hè? Ja, het was een ongelukkig moment van Erik. Sonny houdt ons geweldig op de been met die kans van hun spits. Dus ik moet zeggen, ik had het ook wel aardig spannend, ja. Nou ja, laten we eens naar het begin van de wedstrijd kijken. Want ja, als het binnen 5 minuten 3-0 is, dan is het ook logisch. En je was er steeds goed bij, maar ging er niet in. Ja, klopt. Persoonlijk moet ik dat balletje gewoon tussen die palen schieten. Maar wat u zegt, gewoon 3-4 hele goede kansen gecreëerd. En dat is ook onze kracht. En dat doen we gewoon heel goed. Eigenlijk voetballen jullie fantastisch, de eerste helft. Ja, fantastisch wil ik het niet doen, maar gewoon wel lekker. Goed gevoel, 2-0. Als je met 3-0 naar binnen gaat, dan ga je met misschien nog een lekkerder gevoel naar binnen. En eigenlijk moet ik heel eerlijk bekennen, de tweede helft had ik ook niet het gevoel dat zij terug zouden komen. Maar door het ongelukkige moment maken ze de 2-1. En dan maken we het onszelf wel moeilijk. Dus daar kunnen we wel in verbeteren. En dat brengt dus bij de stand. Cambuur nog altijd Boppenhoorn, 54 uit 24. Jong Ajax, Volendam, Graafschap, komen man die pas in actie. Dan kunnen we zien hoe dat wel rent. Dordrecht en Helmond Sport binnen nou maar in 12e nummer lijst. 16 uit 24. Is dat blult Cambuur op kampioenskoers na een mooie overwinning op MVV. Na je weekend dan speelt het Cambuur de lastige uitwedstrijd in Almere City. En dan ben wij direct weer. Maar je Cambuurjournaal. Graag ondaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.